Mijn naam is Frysk Sterk en ik ben hier de gast bij Sylmakkerij Sterk. Ik ben 15 jaar geleden voor mezelf begonnen en we zitten een prachtig mooi plakje hier in Snits, vlak bij de Waterpoort, op het Zuid-Eind en Oud-Koolmarkt. Wij maken in principe alles wat bovendeks op een schip zit en vooral voor motorcruises en zeiljachten. Dat wil zeggen cabrio-kappen en spreeuws en zeilhuiken. Maar wij maken ook nog jachtzeilen. Wij zijn een allround bedrijf wat dat gaat en die zijn er net zo vol meer in Friesland. De meesten zijn gespecialiseerd op één item, maar wij maken alle disciplines nog in eigen huis. Wat is er mooi in de Friese taal in dit bedrijf? Nou, dat de mensen die hier komen ook gewoon Fries praten kennen. Dat geldt voor een Fries, maar dat geldt voor een Duitser. Wij praten ook een beetje Duits. Wij hebben een sticker op het door van Praat met Fries, daar hebben we de taal nog op zetten kennen. Van wat je al hier praten kennen hier. Want de klant vindt toch het Fries het allermooiste. Is je met mijn taal oorsprutsen te worden door een bedrijf, wat ook echt nog een Fries bedrijf is. De Friese economie bedrijf op zijn eigen mensen en op zijn eigen producten. En daar staan wij ook voor. Wat wij maken komt hierbij, uit deze Sylmakkerij en net uit Noord-Holland.